Goedemorgen Maasen, daar ben we, die twee senaren naar verre Thailand. Vandaag hebben we lekker op tocht naar Riley Beach en de kun je alleen per boot komen. Die mossel van die Aziatische Peppi Langkous, die is ook nog geen zoutwater gewend. Jo, ben je er klaar voor, hè? Ja, Lekker op de boot. koud. Koud? Het is niet koud. Het waait nog hard en de lucht gaat nog wat doen doorheen. Ja. Maar ja, wat heb je doen? We hebben het toe. Riley Beach. Niet zo'n boy. Nou, hier weg. Jo, we hebben hoor. Ja. Dat was niet al een belevenis om mee te staan. Oh, dat is goed toch? Het water is wel lekker warm, hè Arwen? Wat zegt de viezigheid? Logisch. Ja, mooi aan. Ben ook een mooi. Proef nog maar eens. Je maakt je eigen er alweer in ieder geval. Aan? Gaaf. Nou, voor de tweede keer in Thailand en eindelijk zien we aan. Even lekker te haren. En de vloer in de rug vullen. Oh mama, geef even op je kop zetten. Nou, zo van die animal crackers kunnen mee. Ja, wat is dat nu toch? Jo, gaan we het er nog eens een beetje dichter naartoe? Nee, Waarom niet? nee. Dan gaat het later beneden. Ja, dat scheelt niet, Pekie, maar zo voor die. Dat maar eens nemen. Nou jongens, het gaat regenen, dus ja, dat daar hier in Thailand. Dan Dus hebben we ja, een uur op de massagetafel, hè? dat staat me op, nee, niks aan te doen. Wat is dat nou, Jo? Ja, een montagebroekje aan. Het is qua pamper. Liefje, hè? Zo, na deze heerlijke massage van een uur hebben wij helemaal herporen, Johan. Een Hè? beetje wakker worden. Nou, echt waar. Mocht je er ook nog eens naar Thailand gaan, dan moet het echt niet ontbreken. Een lekkere aloe vera massage van een uur lang. Nou, omgerekend, wat zal het zien? 11 euro denk ik. Even een plasje doen. Dit is de wc. Niet dat de bedoeling is dat je daar met je deur trokken. Oké. Nou ja, zo is het anders. Lang leven Thailand. Het regenseizoen. Nou, gaan we naar de poncho eruit. En zo komen we in het weer. Niet zo veranderlijk dan het weer in Thailand. Hier ben we wel bij een heel bijzonder rotje. Ik weet niet of dat tax toch niet laat met Noordweg. Maar voor zijn achterleven, ja, het zijn alle soorten naar meer. Wat sta je nu vast? Oh, pas op. Kijk, er komt nog iemand op bezoek dus, in het strand. Lekker nat, hè?